Nummer 3, hè Piet? Nummer 3. Mag je los? Dan gaat hij niet hangen. Ja, daarom. Kun je het langer als je het laat. En dan daar zit je in de pedaal en dan Ruikt er lekker. Ja, dat is zo, je er zo langs loopt. Dat ruikt lekker. De jongens en de Ja, paarden. de jongens. Oh, wat vind je? ja, Piet. Wil jij nou? Piet. Ja. Voor sommigen wel, hè? Het was ook meer een hint voor Piet, hè? Ja. Hij mag wel stappen. Met de bus. Zo.
Ik zou haast zeggen goedemiddag, maar het is nog geen middag, dus het scheelt een minuut aan. Maar goedendag, welkom op de locatiekeuring bij de familie Bosma. Ik sta hier te keuren met Marissa Visser en Annemiek Elzinga. En mijn naam is Piet Bergsma. We hebben nummer 3 voor ons. Nummer 3 heeft een veulen met een edelhoofd. Heeft een voldoende lange hals die ook verticaal is. Goede schouderligging. In het rugje zou hij sterker mogen zijn. En ook het kruisje is wat hoger dan het schoffie. Dus hij is iets neerwaarts gebouwd. Het beenwerk zou iets correcter mogen zijn. In stap was hij eigenlijk lastig te beoordelen. En in draf heeft hij wat een hoog ritme. Blijft hij wat op kop lopen. Zou hij wat meer opwaarts mogen lopen. Veulen krijgt vandaag een 3e premie. Dan hebben we nu nummer 1. Een vullen wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een lange hals die goed geplaatst is. Goede schouderligging erin. Bovenlijn is sterk. Het kruisje is iets afhellend. En het beenwerk is ook correct verder. De stap is voldoende ruim en makkelijk door zijn lijf gestapt. In draf dan zou je iets meer mogen reizen in front. En wat meer souplesse in de bovenlijn mogen hebben. Vullen krijgt vandaag een 2e premie.
Laat hem eens stappen. Ja, neem doe maar maar. Veulen nummer 2. Een veulen met veel front. Een edel hoofd. Zou iets meer nek mogen hebben. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Het kruis is wat rond en wat hellend. Het beenwerk is van goede kwaliteit. Veulentje wat een beetje bang is in deze baan. In stap zou hij wat ruimer mogen zijn. En ook wat meer door zijn lijf stappen. In draf dan maakt hij wel veel front. Goed voorbeengebruik. Maar zou het achterbeen liever iets meer onder de massa zien. Veulen krijgt een tweede premie.
naar Piet was, hè? Is het denk ik dat ik op flauw stel en ik verstand niet. Veulen nummer 4. Een veulen met een edelhoofdje. Heeft een voldoende lange hals. Zou iets meer nek mogen hebben. In de romp is hij wat neerwaarts. En in de rug zou hij iets sterker mogen zijn. Het beenwerk is van goede kwaliteit. In stap zou je wat meer ruimte mogen maken. Vooral in het voorbeen is hij wat kort. In draf dan maakt hij voor wel front. En voorbeen zet hij goed weg. Maar het achterbeen zou meer onder moeten worden geplaatst. Hij blijft wat neerwaarts lopen. Krijgt vandaag een derde premie.
doorstappen. Oeh. Nummer 5, een vullen met een edelhoofd. Zou iets meer nek mogen hebben. Heeft een voldoende lange hals die ietsje zwaar is. Goede bovenlijn. Ietsje strak op die lendenpartij. Heeft een voldoende lang kruis. Dat ook goed van ligging is. Vulletje is ook iets neerwaarts. De stap is wat lastig te beoordelen. Hij dribbelt wat en hij heeft niet echt lekker gestapt aan de hand. In draf dan maakt hij mooi, maakt hij veel houding. Maar hij zou iets meer ruimte mogen maken. Veulen krijgt een tweede premie. Komen wel naar u. Ik vind niets verkeerd hoor, paardenvlees. Meestal is het toch nog diervriendelijker, want die hebben een leuke leven gehad als een ander dier. Ik heb het over varkentjes. Ik heb dat niet. Laat hem maar stappen. Nummer 6. Een veulen met een voldoende edelhoofd. Heeft ook een voldoende lange hals die ietsje zwaar en diep uit de borst komt. Sterke bovenlijn heeft het veulen, misschien ietsje strak op zijn lendenpartij. Veulen heeft een goede kruisligging. Beenwerk is voldoende van kwaliteit. En de stap was voldoende ruim, ook goed door zijn lijf gestapt. In draf heeft hij wat een hoog ritme en dan loopt hij iets op zijn kop. Dan zou hij iets opwaarts mogen draven. Veulen krijgt vandaag een tweede premie. Stap die maar achter mij. Stap ik niet voorbij. Goed, zo beetje. Braaf.
Ja, maar we stappen niet. Nee. Correct hoor. Top hè? Hey! Kom maar, ga door. Hij doet eruit. Goed. Neem mee. En wat doen jullie dan nog? Ja, ik loop hier wat rond. Ruimbakken. En af en toe roep ik wat op die microfoon of rond in, maar dat maakt niet uit.
Rubriek 5, premiekeuring 4 jaar en ouder. Het vorige paard was helaas niet regelmatig, dus die konden we niet keuren. Een paard dat niet regelmatig is, niet te beoordelen in beweging. Dan heb ik hier nummer 10 voor me staan. Nummer 10 heeft een hoofd wat voldoende edel is. Heeft ook een hals die voldoende lang is. Is iets horizontaal in die hals. Zou ook iets meer neklengte mogen hebben. Schouder is lang, maar ietsje steil. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Aansluitingen zijn goed. Paard heeft een heel lang kruis, ietsje hellend. In de voorbeenstand zou hij wat correcter mogen zijn. Is wat toontredend daarin. Het achterbeen zou ietsje harder en droger mogen zijn. In stap had hij wat moeite met de takt. Hij tilt ze wat hoog op. Zou wat stabieler in die knieën mogen zijn. In draf dan maakt hij mooi front. Heeft hij goed achterbeengebruik. Maar vanwege de stap wordt hij vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie.
doorstappen, Maarten. Paard nummer 11. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft wat een lang hoofd. Een halslengte die goed is. Voldoende lange hals. Ietsje horizontaal in die hals. Heeft een schouder die lang is. Ietsje stijl. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Het kruis is lang maar wat hellend. Het voorbeen is correct. Hij zou wat harder en droger in het beenwerk mogen zijn. En in stap zou hij wat meer stabiliteit in zijn knieën mogen hebben. Hij is wel voldoende ruim in die stap. Maar niet taktmatig. In draf is hij voldoende opwaarts. Maar zou het achterbeen meer onder moeten brengen. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
Nummer 12. Een paard met het hoofd zou iets edeler kunnen zijn. Heeft een lange hals die verticaal is. Veel front. Een schouderligging die schuin is. In de bovenlijn is hij sterk. En op de lindenpartij ietsje strak. Kruis is voldoende van lengte, maar wat hellend. Paard wat in beenwerk wat meer kwaliteit zou mogen hebben. Zou wat harder en droger mogen zijn. In stap zou je wat meer ruimte mogen maken. Hij is actief, maar mist daarin wat ruimte. In draf dan heeft hij een goed voorbeengebruik. Maakt veel front, maar zou achter meer moeten buigen en ook meer onder moeten brengen. Paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek. Dit jaar ook weer dan? Of? Gelukkig niet zoveel. Nee, stoppen maar.
Paard nummer 13. Paard wat voldoende edel is en hoofd is. Heeft een hals die wat aan de korte kant is. Ook ietsje zwaar en diep uit de borst. Sterke bovenlijn. Misschien ietsje strak op die lendenpartij. Kruis is voldoende van lengte. Ook van ligging. Paard zou iets meer voorbeenlengte mogen hebben. Kwaliteit van het achterbeen. Dat zou harder en droger moeten zijn. De stap is voldoende ruim en ook voldoende vlijtig gestapt. In draf dan heeft hij wat een hoger ritme, heeft soms wat moeite om de balans te vinden. En heeft voldoende opwaarts, ook daarbij het voldoende buiging in het achterbeen. Paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek. Paard nummer 14.
Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, zou iets meer neklengte mogen hebben. Heeft een hals die voldoende lang is, ook verticaal geplaatst. In de bovenlijn, vooral de lendenpartij, zou hij wat sterker mogen zijn. Het beenwerk zou ook iets harder en droger mogen zijn. Ook in de voorbeen iets correcter in stand. De stap, daar mist hij wel eens wat tact in. Er was voldoende ruimte. In draf dan heeft hij goed voorbeengebruik. Het front komt er mooi op, maar het achterbeen zou meer ondergeplaatst moeten worden. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
paard nummer 16. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook een voldoende lange hals die verticaal geplaatst is. Schouder ligt er wel goed in. In de bovenlijn is hij sterk. Op de lendenpartij wat strak. Het kruis is voldoende van lengte, ook goed van ligging. Het beenwerk zou wat harder en droger mogen zijn. In stap, dan zou hij wat taktmatiger en ook wat ruimer mogen stappen. In draf heeft hij wat een hoog ritme. En blijft hij wat op de voorhand lopen, zou hij het achterbeen meer onder mogen plaatsen. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Zwaar in die hals. Heeft wel een voldoende lengte in die hals. Ietsje stijl in het schouder. Sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte en van ligging. Paard wat goed stapt. Fijn door zijn lijf stapt. In een draf dan maakt hij hem voldoende groot. Zet hij het front er goed op. En gebruikt het achterbeen goed onder het lichaam. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Ster met een tweede premie. Mag ik hem gewoon geven? Geef maar aan jou gewoon. Gefeliciteerd. Goedemiddag. Deze mooie, warme zomerse dag. Nou, na 2, dan is het al. Deze sprong kan ik niet zien hoe het mooi staat. Dan moet je even wat naar achteren of voren. Ja, ja, het is wel wat Ja, ik aan alle kanten. Je moet met dit, goeie. daar niet doen. Ja, dat weet je nooit, met dat verschil. Ja, er zal wat achterblijven als die schoon stapt.
maar. Oh. De laatste groep, rubriek 7. Stamboekmerries voor graadverhoging. Ik begin met nummer 17. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, zou ietsje meer nek mogen hebben. Hij heeft heel veel behang. De hals is verticaal. In de rug zou hij wat sterker mogen zijn. Vooral de lendenpartij zou ietsje sterker mogen zijn. Het beenwerk zou ietsje harder en droger mogen zijn. Een paard wat
vandaag in de keuringsbaan die 6,5 op stap en draf niet had, maar die heeft hij via de IBOP gelopen. Die hebben we overgenomen, vandaar dat hij ook vandaag een derde premie verdient. Dan hebben we nummer 18. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft wat een lang hoofd. Heeft een lange hals die verticaal geplaatst is. Goede schouderligging. In de bovenlijn is hij sterk. Goed aangesloten lendenpartij. Kruis is lang, maar ietsje hellend. Paard beschikt over kwalitatief goed beenwerk. In stap zou hij wat ruimer mogen zijn. En in draf mag hij wat meer zweefmoment hebben. Is hij wat gehaast. Paard wordt vanwege zijn exterieur en goed beenwerk vandaag voorlopig ster. Dat betekent dat hij een goede IBOP moet lopen om ster te worden. Dat was het wat ons betreft vandaag. Wij danken u voor de aandacht en hebben hier met plezier staan keuren. En we zien u misschien op een volgende keuring weer terug.